Ik ben Marianne ter Wiel. Ik ben 62 jaar oud. Ik heb 1 dochter en 3 kleinkinderen. Nou, ik vind het heel belangrijk dat er veel begrip is voor mensen in de psychiatrie en mensen met een psychose zoals ik. Ik ben opgenomen met een rechterlijke machtiging. En dat was heel heftig, want de politie die haalde me zo het huis uit met een ambulance erbij. En ja, ik werd zo naar Castricum gebracht. En ik was heel gedesillusioneerd toen en dat duurde wel een hele tijd. Mijn ziektebeeld is eigenlijk schizofrenie, maar daar wil ik het eigenlijk niet over hebben. Want ik hou het eigenlijk meer op een psychose. Want ik heb 3 psychoses gehad in mijn leven. De eerste keer dan dat ik ben opgenomen. De tweede keer dat ik medicijnen kreeg en toen ging het beter met medicatie. Toen ben ik met medicatie gestopt omdat ik dacht dat ik het zo wel kon. Ja, dat ging dus niet. Waar ik tegenaan loop is eigenlijk het onbegrip van mensen die ik tegenkom in mijn omgeving. Mijn dochter die vindt het, die heeft er nu begrip voor, die begrijpt de situatie. Maar haar vriendinnen niet zo. Dat heeft ze wel uitgelegd, maar ik merk gewoon als ze langskomen dat ze het heel moeilijk vinden om met mij een gesprekje aan te gaan. En dat maakt het lastig en ja, ze durven ook niet zoveel te vragen, maar ze merken aan mij dat ik steeds meer mezelf word door goede medicatieinstelling en ja, daar ben ik ontzettend blij om. Ik heb ook gemerkt dat alleen praten niet helpt, maar goede medicatie is heel erg belangrijk. Positieve kanten is dat ik naar Wereland kan en structuur krijg in mijn leven. Dat vind ik heel, heel fijn. Dat ik weer mezelf kan zijn en dat ik weer kan doen wat ik graag wil. Ik heb me opgegeven bij de zonnebloem. En ja, dat is gewoon heel leuk. Ik ga donderdag en vrijdag ga ik meestal naar het cultuurhuis. Dan ga ik op dinsdagmorgen ga ik naar REACT. Dat is van de Panacea-instelling. Daar doe ik spekstenen. Dat is hartstikke leuk om te doen. En meestal blijf ik dan nog met een boterhammetje tussen de middag. En dan 's middags blijf ik dan meestal nog. Doe ik iets van houtbranden en zo. Dat is ook heel leuk om te doen. Mijn leven is nu waardevol geworden. En daar ben ik heel blij om. Kunst en cultuur, daar krijg ik inspiratie door. Dat vind ik heel fijn. En dan kan je zelf ook weer vanuit jezelf weer wat teruggeven aan de ander. Dat is heel fijn om te doen. Ik maak ook gedichten. En daar wil ik graag eentje uit voordragen. Hier ben ik dan. Hier ben ik dan. Een hernieuwde uitgave door ziekte gekweld. Veranderd en toch dezelfde gebleven. Hier ben ik dan, opgestaan uit de modder, door psychose bevangen, van distel tot bloemknop. Hier ben ik dan, een betere uitvoering, dat wel, wat onzeker misschien op de trap, maar talenten zijn er en de grap. Hier ben ik dan, mijn nieuwe omgeving voelt steeds meer als een warme jas en daarmee ben ik in mijn sas.